jongens en meisjes. Welkom op het Fabra Cadabra Circusconcert van muziekvereniging Ons Genoegen en basisschool Eigenwijs en leerlingen. In het gemeenschapshuis Te Linde in Oerlo verzorgde Van Fabra Ons Genoegen een bijzonder concert. De 50 muzikanten speelden een repertoire van circusmuziek met een piste vol acts. Nou, de kinderen gaan acts uitvoeren op de muziekstukken die wij spelen. De basisschoolkinderen van Eigenwijs. Dus van groep 1 tot en met groep 7 zie je dadelijk kinderen in de piste. En een aantal kinderen van groep 8 presenteren het. De muziekvereniging probeert ieder jaar een nieuw project te realiseren. Vorig jaar hadden ze een eigen versie van Maestro. En dit jaar kwam er dus een circusvoorstelling uit de hoge hoed. Dit jaar hebben we ervoor gekozen om samen met de kinderen van de basisschool een project te doen, het circusconcert dus. En op die manier willen we de kinderen samen leren of kennis leren maken met fanfare muziek. En laten horen hoe leuk het is om muziek te maken. Een doel van dit concert was om de kinderen uit Oerlo en Kasterij enthousiast te krijgen zelf muziek te gaan maken bij Ons Genoegen of bij de Kasterijse fanfare Dorpsklank. Jazeker, na afloop van het concert dan houden we een soort van instrumentenparade en dan mogen alle kinderen die daar interesse in hebben proberen op een instrument te blazen. Ze mogen zelf een stukje maken wat vervolgens een muzikant probeert na te spelen. En we hebben ook een wedstrijd wie de langste noot kan gaan spelen. Dus op die manier willen we de kinderen ook op een leuke manier kennis laten maken met muziek maken. En onder muzikale begeleiding kwamen acrobaten, acts en tonelen. Werd er gedanst op de bolero. Gegrapt en gegrold. Hallo, mensen. Ik snap er helemaal niet van. Nou, dat jij er niks van snapt, zeg. Als je zo doet, dan staan we zo verschut. Maar dan hebben jullie misschien onze collega's gezien. Kunnen ze nergens vinden als jullie ze zien goed maken. Kom! En zorgde goochelaar Rinaldo voor trucs waar vol verbazing naar werd gekeken.